navolging van Naomi, Ellen en Maartje maak jij nu ook bekend te stoppen met Oranje. Ja, wat is de grote reden achter het stoppen? Ja, de grote reden is uiteindelijk eigenlijk toch wel mijn maatschappelijke carrière waar ik nu heel veel aandacht aan wil gaan besteden. Ik heb echt een super mooie carrière gehad. Ik heb alles meegemaakt wat ik mee kon maken. En nu merk ik gewoon dat ik andere dingen ook heel belangrijk ga vinden en heel erg aan me trekken. Dus uiteindelijk kies ik er nu voor om dat ook voorrang te gaan geven. Dat voorrang te geven na 6 jaar het oranje shirt gedragen te hebben. In die 6 jaar heb je een EK gewonnen, een WK gewonnen. Zilver op de Olympische Spelen. Ook een HWL en een Champions Trophy. Ja, hoe kijk jij zelf naar al die prestaties en die prijzen die je hebt gewonnen? Ja, ik vond het echt super mooi. Het is echt een ervaring die je echt nooit wil missen. En ik ben echt super trots op dat ik allemaal heb meegedaan en heb gewonnen. Maar weet je, ik heb natuurlijk een carrière gehad met hoogtepunten, maar ook echt dieptepunten. Het missen van de Spelen in Londen. Maar ja, uiteindelijk kan ik er alleen maar heel erg trots naar kijken en denk van ja, dit was zo vet en dat had ik echt voor geen goud willen missen. Is dat dan ook het grote dieptepunt geweest in jouw oranje carrière? Hè? In 2012, vlak voor de Spelen, je scheurde je kruisband af. Ja, is dat het grote dieptepunt geweest? Ja, in mijn oranje carrière zeker, ja. Ja, dat was op dat moment gewoon echt, ja, mijn wereld bestond uit de Olympische Spelen op dat moment. En ja, dat verging eigenlijk wel. Terwijl, ik weet natuurlijk zeker dat de echte wereld verging niet. Maar ja, als jouw wereld uit één ding bestaat op dat moment en dat valt weg, dan gebeurt dat voor jezelf wel. Ja, een vreselijk moment. We noemden het al op. Hè? Een rijtje mooie prestaties en prijzen die je hebt gewonnen. Ja, wat is voor jou het hoogtepunt geweest in die 6 jaar oranje? Ik vind het heel moeilijk om echt één ding aan te wijzen. Weet je, het WK in Den Haag was echt het sfeer. Nou, die ga je nooit meer meemaken als hockeyer. Maar ook wel toch het feit dat ik weer terug kon komen en dat je daar toch wel weer stond. Ook EK 2013, weet je, dat je daar toch dan weer voor het volkslied hoort. En dus, maar ja, ook mijn debuut. En het eerste jaar wat echt gewoon een topzomer was met Champions Trophy winnen, EK winnen. Ja, genomineerd voor talent van het jaar, wereldtalent van het jaar. Dus dat maakt ook wel, het zijn echt gewoon een heleboel dingen. En dan natuurlijk uiteindelijk ook wel gewoon naar de Spelen gaan in Rio. Dat was uiteindelijk nog wel een hoogtepunt wat nog miste in het reisje. Dan kom je met zilver terug. Het zijn jouw enige Spelen geweest, een hoogtepunt hè? Ja, zeker. Maar ik durf wel te beweren dat ook al had ik Londen meegemaakt, zeg maar, binnen de lijnen, dat het dan nog steeds een hoogtepunt zou zijn geweest. Want hetgene wat wij de afgelopen jaren hebben gedaan met elkaar, dat maakt uiteindelijk ook dat deze zilveren medaille ook echt een hoogtepunt is. Bij het nemen van de beslissing, heb je daarin ook veel gesproken met de bondscoach, met Allison. Heb je met haar gehad over het stoppen? Ja, zeker. En het is natuurlijk voor niemand echt een geheim geweest dat ik erover twijfelde en voor haar al helemaal niet. En ik heb zeker met haar erover gehad en zij heeft uiteindelijk wel gewoon heel erg gezegd, ja, luister naar je eigen gevoel en maak de keuze die jij wil maken. En ja, dat heeft wel even wat nachtjes gekost. Het was niet één nachtje over slapen, toen wist ik het. Maar uiteindelijk ja, kan ik gewoon zeggen dat mijn gevoel zegt dat het goed is. Wat is hetgene wat je misschien wel het meest gaat missen aan het spelen voor Oranje? Nou, uiteindelijk wat je het meest gaat missen is dat je gewoon, wat ik in ieder geval het meest ga missen, is dat met het team en met zo'n onwijs leuke groep meiden werken naar een bepaald doel. En daar dat hele proces wat daarmee samenhangt, dat is echt zo mooi. En dat kan je ook alleen maar met hun delen. Het is ook heel moeilijk om daar dan met iemand over te hebben en dan datzelfde gevoel over te kunnen brengen. Want ja, niemand heeft het gevoel van dat we met 0 graden op een berg in Spanje lagen met elkaar. Of niemand heeft het gevoel dat we 's ochtends wakker werden in het ADO Den Haag stadion met dat teentje. Ja, dat zijn dingen die deel je met hun. Het gevoel wat we hadden toen we onderaan het Jezusbeeld zaten in Rio, ja, dat deel je echt vooral met hun. En dat maakt wel dat je ook wel een band hebt met iedereen die echt wel heel mooi is.